Op een wien viel het het fris aan, maar er weer vooral van de morgen nog flink wat zinnen. En dat dacht dan ik wel weer goed. En als je dan in een leid binnen, is het nog best uit te houden in de zinnen. Ik had juist gezegd, je viel de kracht van de zinnen. Maar de komende dagen staan toch wel in het teken van jestig waar, van wie het waar, van koud en kil en koel waar. Nou ja, zeker mooi. Maar laat ik beginnen met joen en vannacht. We hebben bewolking, we hebben opklarings, met een bui of een buiken. Maar er kan van hetzelfde had ik een pittige bui bij zitten. Misschien zelfs wel maar een slag tonger. Ik had op de waarkaart net onjoen, maar wel kon eens op een bui. En verder is een temperatuur tussen de 9 en de 11 graden. En nog altijd die noordwestenwind die vanuit het koude zeewater komt. En die is matig ontkrachtig, de krachtige wind in het kust- en waardgebied. Morgen een dag met bewolking, een dag met periode met rein. Ik wil weer droge perioden. En het meest droog waar waarschijnlijk in het westen van de provincie. Het westen, het noordwesten en het zuidwesten. En dan de temperaturen. Ja, die ben een koude dag. Kil, koel, koud, vochtig, wierd. Het wordt zo'n 14 of 15 graden. En dan kan je jas aan. En de wind uit het noordwesten waait. Krachtig in het kust- en waardgebied krijgt 4 van 6. We zeggen vooruit. Vrijdag zijn 16 graden betekent rein. Sneeuw zijn 17 graden betekent rein. Sneeuw, een droge dag, zijn 18 graden. En dan maakt die temperatuur weest. En begint takkenwieken, zijn 20 of 21 graden. Zeg, dan wordt het warm. We maken morgen maar weer even in het waarschuwen.